En op deze Internationale Vrouwendag hebben we nog een mevrouw uitgenodigd met een heel speciaal verhaal die het helemaal aan het maken is in haar sector. Een onderneemster die haar passie is gevolgd en dat is de lingerie-sector. Bij ons zit ondertussen Fabienne Answoel. Goedemiddag, Fabienne. Goedemiddag. Je bent ondertussen in Rotterdam genesteld, maar je bent eigenlijk van Sint-Truiden. Ja, ik ben van Sint-Truiden. Ik ben in Sint-Truiden geboren. Ja. Opgegroeid in Groot-Gelme, een deelgemeente. Maar ik ben een ras-echte Limburgse. Ja. Dus. Je hebt trouwens nog met Michael Roskamp ooit in de klas gezeten. Klopt. Dat was hier in Hasselt. Ja. Toen heette dat nog Fico. Nu heet het ondertussen geloof ik Pico. Ja. En daar hebben wij 2 of 3 jaar samen in de klas gezeten. Ja, daar hebben we nog een leuke foto van. Die zullen we misschien zelfs nog even laten zien. Ja. Maar heb je daar nog contact mee of zo? Nou, ik moet zeggen, ik heb hem wel zo'n beetje gevolgd. En ik wist dan dat hij met een groter project bezig was, dus Bullhead. Ja. En dan met zijn release van zijn film en zo ben ik hem ook gaan volgen via Facebook. Dus we zijn wel gelinkt op Facebook. Ja. Maar ik denk ook wel dat hem, ik hoop ook, mij een beetje volgt. Ja. Maar indertijd heeft hij mij nog bijles wiskunde komen geven in Groot-Gelme. Ja. En heb je er nu nog contact mee of nee, zo? Nee, dus verder dan Facebook en af en toe een berichtje sturen niet. Ja. Maar ja, ik bedoel, hoeveel volgers heeft hij niet en hoeveel vrienden die hem volgen. Ja. Maar ja, het is wel een leuk verhaal dat je kan zeggen. Ik heb met Michael Roskamp in de klas gezeten. Ja. Goed, maar daarvoor ben je niet hier, want je bent een lingerieontwerpster. Je bent ontwerpster van opleiding en dan in de lingerie terechtgekomen. Ja. Hoe is dat gebeurd? Wel, eigenlijk, hoe komt men soms ergens in terecht? Eigenlijk ben ik daar een beetje per ongeluk ingerold. Ik zat namelijk in de theaterwereld en op een gegeven moment liep dat zo'n beetje af. Had je voor elke leuke functie in de kostuumdepartement zo 6 mensen die zaten te wachten op dat postje. En toen had ik het gevoel van dat loopt hier een beetje af voor mij. Misschien moet ik echt wel een beetje terug meer richting mode gaan zoeken. En in die tijd was het nog via de WIS-computer. Dat ik... Kijk, jij weet dat al niet meer. Dat was, nu zoek je gewoon op internet op een job. Dus je gaat naar de VDAB-site en je gaat gewoon surfen. Maar in de tijd was dat nog niet zo. Dus ik ging naar de VDAB mij inschrijven. En daar stond de WIS-computer. En daar vond ik die vacature bij Van de Velde. Dus Marie-Jo, een primadonna-fabrikant. En daar ben ik naartoe gegaan en meteen aangenomen. Ja. En daar heb je dus een tijdje voor ontworpen? Ja, daar heb ik 4 jaar voor ontworpen. 4,5 jaar geloof ik. Dus dat is per half jaar een collectie. Ja. En ik zeg altijd van daar heb ik gewoon een grote liefde ontdekt. Want op voorhand weet je dat niet, dat je zo kan liggen. Want het is iets heel specifiek. Ja. En dan heb je ondertussen je eigen label opgestart. Hoe neem je die stap? Hoe durf je dat om dat tegen al die grote merken op te doen? Wel, dat gaat niet over 1 nacht ijs. Ik denk dat elke creatieveling en elke ondernemer, ik heb wel dat ondernemersbloed in mij zitten, dat je dus... Je wilt toch wel een beetje een stempel drukken, je wil je een beetje onderscheiden, je wil gezien worden. Niet om beroemd te worden, maar gewoon om je talent te kunnen laten zien. Ja. Bij een merk gaat dat ook, maar je staat daar toch op de loonlijst. Niet dat dat schande is, maar op een gegeven moment was het voor mij zo van nu wil ik verder. Daar zijn heel veel discussies en brainstorm-sessies met verschillende mensen aan vooraf gegaan, vooral mijn man natuurlijk. Ja. En, die moet u ook steunen dan, hè? Zeker en vast. Ja. Zeker als jonge moeder moet je ook de steun hebben van uw partner. Ja. En dan ben ik op een gegeven moment gewoon gaan testen. Gewoon met prototypes langs de winkels gegaan, want ik had een idee. Ja. Maar zou het ook wel aanslaan? Ja. En dat kwam heel duidelijk uit dat winkeliers wel er iets in zagen, het ook commercieel goed vonden. Ja. En dan ben ik gewoon begonnen. Ja, dan vraag ik me af... je voelt dat wel als een BH goed is, maar een BH is een BH. Je kan er weinig van vorm aan veranderen. Hoe kan je daar creatief in zijn? Wel, je moet niet opnieuw het wiel willen uitvinden natuurlijk. Maar dat is hetzelfde. Ik ben heel erg gefascineerd door vormgeving en door een productieproces. Maakt niet uit op welk gebied. Als je een auto ziet rijden, dan kan je zeggen, het nieuwe model van die wagen is uit. Er zitten ook 4 wielen en een stuur en zo. Maar toch kan je met... er zijn toch bepaalde tendensen, bepaalde trends die er leven, bepaalde atmosfeer, die kan je daar heel goed in verwerken. Een bepaald gevoel, een bepaalde... En bij mij is het zo dat ik heel erg vanuit de materialen werk. Welk materiaal gebruik je dan? Ik werk uitsluitend met Europese leveranciers, dus echt Franse kant en Zwitserse broderie, Franse en Italiaanse printers. En als je dat allemaal samenlegt, dan krijg je zo'n mooie mix. Ik schets ook heel veel. Ik weet niet. De dame hier
Dat is uitvergroot, maar zo heb ik echt thuis, ja, heel mijn huis ligt vol. Ja. En dan ga ik ergens schetsen en doen en dan wordt een eerste prototype gemaakt. En zo ga je dan werken. Ja, inderdaad. Zeg, en je zegt het ondernemersbloed zit in mij. Je moet dan die stap durven zetten. Je hebt het ook aangehaald, de steun van je man. Want je hebt 3 kinderen. Ja, ik heb 3 kindjes. Ja. Hoe doe je dat allemaal? Want je zal daar toch ook wel wat uren tijd in steken? Ik steek daar ontzettend veel tijd in. Dat is geen 9-to-5 job. Dat is geen 36 of 40 uurtjes. Nee. Maar je moet echt heel goed ook op elkaar afgestemd zijn. En er samen echt achter staan, want anders lukt het gewoon. Maar je man zit mee in jouw zaak? Of? Voor een deel wel, maar zoals je al zal begrijpen, op dit moment verdien ik hier nog niks mee. Dus weet je, op dit moment zit ik nog in een investeringsfase. Dus mijn man die kan niet zeggen van ik ga er ook nog eens volledig in. Maar ja, hij spendeert er toch zeker een part-time baan heeft hij erin om mij te ondersteunen. Dat is wel leuk dan dat hij ook jou helpt. Maar je hebt wel al ondertussen een aantal verkoopspunten in ons land waar het allemaal verkrijgbaar is. Dus het gaat wel goed. Het gaat goed. Eigenlijk zijn we een beetje in positieve zin ook overrompeld geweest door het succes. Want je begint ermee en dan zeg je van goh, je moet ergens beginnen om te weten van hoe gaat het nou echt draaien. Maar dat was zo per week kwamen die winkels er gewoon bij. Dus ik ook zoiets van oei. Ja. Want als je dan een probleem hebt, dan is het maal 50 of maal 100. Dus ik zit nu tegen de 100 verkooppunten. Ja. Dus dat is best wel pittig om dat allemaal bij te houden. Ja. Zeg, en is die lingeriewinkel vooral een vrouwenwereld of zijn er ook mannelijke ontwerpers? Het hele gekke is dat als je op de beurs in Parijs, want ik vind dat een hele goede vraag, als je op de beurs in Parijs loopt, zijn het heel veel mannen. Ja, dat vind ik gek. Heel veel mannen, maar ja, in de restaurantwezen, er zijn ook heel veel koks zijn mannen. Ja. Dus ergens... Ik heb een leverancier voor Franse kant en die zijn vrouw verkoopt tractoren, hele grote bij New Holland of zoiets. Ja. En hij verkoopt kantjes. Ja. Dus het is niet strikt een vrouw. Gewoon de passie volgen waar je helemaal voor gaat. Absoluut.